Hoi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Hoeveel rendement wil je halen? Nou, zo'n vraag is natuurlijk eigenlijk heel raar, want je weet niet hoeveel rendement je gaat halen. Nou, dat is bij bijna alle beleggingen waar, maar de belegging die ik je hier laat zien, daar kan jij bepalen wat je rendement gaat worden. En ik denk dat dat heel interessant is. We gaan even naar de website. We zijn hier op de website van Neo Finance en hier kan je letterlijk bepalen wat je rendement wordt. Bijvoorbeeld, als je hier kijkt, dit is de open markt, dit zijn leningen. Er zijn particulieren die willen, en die particulieren wonen in Litouwen overigens, die willen een lening. Deze persoon wil een lening, 8% moet ervoor worden betaald, 36 maanden, hij wil 3000 euro lenen. En ja, jij kan als klant hier, kan je tussen de 20 en 500 euro van die 3000 euro kan jij aan die persoon lenen. En ja, daar krijg je dus 8% voor. Het is een A-lening. Neo Finance kent A+, die zijn super veilig. Er geldt ook een 100% rendement op. We hebben A-leningen, die zijn hartstikke veilig. De B-leningen, die zitten in de middenmaat qua veiligheid. Dan heb je de C-leningen, hoog rendement, maar al een beetje gevaarlijk. En je hebt C-, ja, dat zijn echt wel speculatieve leningen. Maar het verschil is er ook, want we zien hier de A-lening op 8%. We zien hier een B-lening op 16% en een B-lening op 17%. En we zien een C-lening op 22%. Jij bepaalt als investeerder in die leningen hoeveel rendement je wil. En ook dus hoeveel risico. Want bij die A-lening is de kans dat die terugbetaald wordt enorm veel groter. Die C-lening is er gewoon een grotere kans dat het niet betaald gaat worden. Nou is het niet zo dat dat dus zo extreem is dat de A-lening meer zal opleveren als de C-lening. Nee, de geschiedenis leert dat alle leningen ietsje lager uitkomen als het rendement wat je hebt. Maar als je herinvesteert kan je erboven komen. Dus dat is dan weer het punt als rente. Rente en aflossing, ze moeten op annuïteitsbasis de lening aflossen. Die rente en aflossing kun jij weer herinvesteren. Ja, dan kan jij je rendement nog weer verhogen. Rente op rente is dat dan. En ja, dat werkt wel. Maar het is zo dat met AI, Artificial Intelligence, bepaalt Neo Finance het risico. En bij de A-lening, ja, dan is er gezegd van ja, die is gewoon hartstikke veilig. En die C, die is hartstikke onveilig. Maar dat verschil zit dus in die rente. En het is dus wel zo dat aan het eind van het verhaal het rendement op de C-leningen, als alles perfect is gegaan en jij hebt het hele portefeuille, dan zou het rendement op de C-leningen een 0,5% hoger moeten zijn dan het rendement op de B-leningen. Dus dat dan weer wel. Dus aan het eind van het verhaal heb je het hoogste rendement met de C-leningen. Nou, dan heb je dus ook een hoog rendement met de B-lening. De A-leningen hebben een veel lager rendement. Ja, dat komt omdat ze super veel veiliger zijn. Hè? Dat is de helft van de rente. Dat betekent dus dat je hier, kijk waar je bij de B-lening bij spreekt, en ik heb zelf meestal B-leningen, ik zal laten zien wat mijn rendement dan op dit moment is. En de meeste B-leningen, ik zit dan op een rendement van 13,31%. Ja, dan ga je met een A-lening van 8% natuurlijk never nooit halen. Dus dat laat duidelijk zijn. Dus ik zit met mijn B-leningen hartstikke goed. Zou ik niet herinvesteren, dan zou ik op 10,66% zitten. En dit zijn schattingen. Dit is niet zo van en dat is het precies. Nee, we weten de toekomst niet. Maar op basis van wat ik al heb, zou dit dus het rendement moeten zijn. En dan zou dus 13,31% na herinvestering gewoon mogelijk mogen zijn. Nou, met AI is dus Neo Finance dat risico aan het bepalen. En dat blijven ze doen. En dat maakt dus dat ze per categorie heel goed kunnen inschatten wat het risico is en wat er dus uiteindelijk uitkomt. Nou zijn er een paar risico's die je loopt. Eén is dat je een keuze maakt uit de leningen, waardoor je dus anders uitkomt dan Neo Finance. Ik doe dat onder andere. Ik maak heel bewust keuzes dat bepaalde mensen geen geld willen uitlenen. Dat is mijn keuze. Dat kan goed uitpakken, dat kan slecht uitpakken. Dat weet je van tevoren natuurlijk nooit. Het kan ook zijn dat je zegt, nou ik kies voor B-leningen en ik pak ze allemaal. Nou, helemaal goed. Dan krijg je dus in feite wat de Neo Finance zegt van ja, dit zou het moeten zijn. Behalve dan als die lening al vol is voordat jij aan de beurt bent. Want als iemand maar 3000 euro wil hebben, zoals deze die we net zagen, hij is nu al vol. Ja, die is zo snel vol en ik zit er automatisch in voor 50 euro overigens. Dus ja, die kan heel snel gevuld zijn. Dan kan het zijn dat je er niet in meedoet. Dus
helemaal perfect hetzelfde als Neo Finance. Met hun berekening ga je het nooit krijgen, maar je kan dus ook hoger of lager uitkomen. Het gemiddelde rentepercentage heeft heel lang op 14,5 gelegen. Dus, en het is nu iets omhoog zelfs. Dus ik zit daar nog onder met mijn 13,1. Maar het betekent dus wel bij Neo Finance dat je dan in alle leningen, dus ook C- zou investeren. Nou, dat doe ik me heel zelden. Dat vind ik niet zo'n prettige zaak. Maar als je dan hier kijkt, ik heb nu een B. Ik heb hierboven de B op 17, ook een B op 17. Hier een C op 22, die heb ik zelf ingezet. En hier een B automatisch op 17. Kijk ik welke leningen er al eerder zijn gegaan. Een B op 17, 50 euro en een B op 17%, 75 euro. En hier een B op 13%, automatisch. Dat kan dus ook. Ook dit is dan een B-lening, maar wel veiliger, want hij wordt op 13% gezet. En hier een A-lening op 12%, daar heb ik maar liefst 100 euro in gestopt. Dus hier heb ik nog meer ingestopt dan in de andere leningen. En dus ik zit ook wel eens onder mijn 13,31%. En hier zie je een heleboel leningen waar ik niet in zat. Hier een B op 17 en hier een A weer op 12, waar ook 100 euro in is gezet. En dus ik pak ook wel mijn veilige leningen, waardoor ik dus heel lekker uitkom. En ja, een prachtig rendement daarop weet te halen. 13,31% na herinvestering betekent dat ik grofweg in 6 jaar mijn geld heb verdubbeld. Dus over 6 jaar heb ik, als ik kijk naar mijn geld, dan gaan we hier eens kijken. Ik heb totaal 99.000 erop staan. Dus over 6 jaar, als alles gaat zoals het nu gaat, zou ik daar bijna 2 ton op hebben staan. Nou, en ik wil eigenlijk over 7,5 jaar 2,5 ton hebben staan. Dus ik moet nog even doorsparen om dat voor elkaar te krijgen. Waarom wil ik dat? Nou, dan bereik ik, niet helemaal, maar dan bereik ik grofweg de pensioengerechtige leeftijd. En dan zou ik dus met 250.000 en dan 10% rendement, 10,66% zonder herinvestering, 25.000 euro per jaar eruit kunnen halen. Dat is een leuk aanvullend pensioen, moet ik zeggen. Dus vandaar dat ik dus hier nu mee bezig ben en dus kies voor een gemiddelde risicokeuze, waardoor ik dus op 13,3 op dit moment zit. Vond je het interessant? Geef een like. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer dat. Vind je dit een interessante aanbieding? Kijk dan op www.p2pfinance.nl, want daar heb ik een uitleg over wat dit is gezet. Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!